Allerlei nieuws over huisartsenzorg in Zeeuws-Vlaanderen. Discussie over een McDonald's in je stad. En er gebeurde meer deze week in Zeeland. Meerdere Zeeuwse voedselbanken hebben last van het natte weer van de afgelopen tijd. En de oogsten die daardoor slecht zijn. Normaal gesproken profiteren de voedselbanken mee van de oogst van moestuinen en boeren. Maar dat is dit jaar anders. Dit jaar, dat loopt niet lekker. Ik weet niet hoe ik dat zeggen moet, maar het loopt gewoon niet lekker. Ik ben gewoon chagrijnig, want ik bedoel, maar het moet opkomen en dat doet het niet. Deze moestuin in Overzande doneert al 12 jaar het grootste deel van de opbrengst aan de voedselbank in Goes. Maar dit jaar lijkt alles te mislukken. Wortels, uien, frambozen, ze zijn slachtoffer van het natte weer en slakken. Bonen ook niet mooi, verdomme, die 2 keer zo. Hè. En als gelukkig, dan doen ze het. En geluk, dan zitten de vogels er nog helemaal maar hier ontiegelijk veel duiven ook. En we moeten alles moeten we beschermen, want ze trekken gewoon de bonen, als ze boven komen, trekken ze gewoon eruit. En de mislukte oogst betekent iedere week minder verse groenten voor de voedselbank. Ik bedoel, maar normaal lever je 10, 15 kratten en nu 4, 5. En ja, dat is, voor een goes is dat ook niet leuk. En dezelfde problemen spelen ook op Walcheren. Die voedselbank is nu begonnen met het inkopen van groenten die ze normaal gratis krijgen. Ook buitenschilders hadden last van dat natte weer. Het was het hele afgelopen half jaar natter dan nat en daardoor kon er buiten niet geschilderd worden en zijn de wachttijden enorm opgelopen. We nu zeker op een 5-6 maanden dat de mensen moeten wachten eer je weer eens aan de beurt bent. En het schuift natuurlijk wel door, als we nu is het al juni, dus dan zit je al in volgend jaar zachtjes aan dat mensen weer geholpen kunnen worden met hun huis. Want niet alleen de afgelopen weken zorgde voor uitstel van het schilderwerk. Sinds oktober is het niet 1 keer een hele week droog geweest in Zeeland. En dat zorgt ervoor dat deze schilders zo'n 17% van hun werk moesten afzeggen. Terwijl het andere jaren zo rond de 3% lag. Ja, dat is natuurlijk niet leuk voor degene en zelf is het ook niet leuk dat je niet iemand kan helpen. Goed, de mensen willen natuurlijk hun huis mooi hebben en onderhouden hebben. En dan, dat moet niet te lang duren, want dan krijg je problemen met houtrot en dergelijke. Dus dat moet zo snel mogelijk gebeuren. Met het zomerweer van nu kunnen ze de wachtlijst een beetje wegwerken. Maar te warm weer is ook weer niet goed. Dan kan je blaasjes krijgen, je kan te snel drogen, hè, dat kan ook allemaal. Dus je moet goed bezig zijn met je vak, wat je allemaal doet. Dus als je binnenkort zelf de verfspullen uit de schuur haalt, check dan wel even wat het weer gaat doen. De huisartsenpost, de HAP in Oostburg, sluit per 1 oktober helemaal. De post was eerder al 's nachts gesloten omdat er te weinig huisartsen waren. Het was dus alleen nog open in de weekenden en de avonden, maar ook dat is nu niet meer vol te houden. Ik snap ook heel goed dat men zich in Zeeuws-Vlaanderen zorgen maakt. Want straks moeten Zeeuws-Vlamingen ook in de avond en het weekend naar Terneuzen. Een beslissing die lastig was, maar volgens Smit niet te voorkomen. We hebben gewoon een tekort aan huisartsen in Zeeuws-Vlaanderen. Dat is eigenlijk het grootste probleem. En je merkt dat 2 huisartsenposten openhouden ook betekent dat je 2 keer diensten moet inzetten. En dat het tekort aan huisartsen maakt dat die diensten eigenlijk bijna niet in te vullen zijn. Een alternatief voor West-Zeeuws-Vlamingen is België. De ziekenhuizen van Knokke en Brugge zijn qua afstand dichterbij. Je ziet op dit moment ook dat er zeker al veel mensen naar de spoedeisende hulp in Knokke gaan. Dus dat is niet helemaal te voorkomen. We zijn wel heel druk in gesprek met ziekenhuis Zorgzaam om ook te kijken hoe we echt als doel hebben om het ziekenhuis Zorgzaam goed overeind te houden. Verslaggever Marieke Kerklaan legt uit waarom het belangrijk is dat Zeeuws-Vlamingen naar hun eigen ziekenhuis gaan. Hoe meer patiënten er naar Vlaanderen gaan, hoe minder inkomsten er voor de regio zijn op het gebied van zorg. Zorgzaam, het ziekenhuis in Terneuzen, staat er eigenlijk al heel slecht voor met een verlies van 11 miljoen euro. Dus het heeft zeker allemaal gevolgen wat hier besloten is. Maar op het gebied van huisartsenzorg in West-Zeeuws-Vlaanderen is er ook goed nieuws te melden. De huisartsen gaan meer samenwerken en daardoor is in ieder geval de toekomst voor de huisartsenzorg overdag voor de komende tijd goed geregeld. Ze gaan samen allemaal verder onder 1 dak, namelijk Medisch Centrum De Golfbreker. Goedemiddag, met Evelien. De doktersassistente van de praktijk in Oostburg is aan het werk. Er is de afgelopen 2 jaar eigenlijk dubbel zo hard gewerkt. Hier zichtbare zorg voor alle patiënten in de regio. En hier minder zichtbaar in talloze overleggen. Met huisartsen, verzekeraar CZ en jonge aankomende huisartsen.
Allemaal om de huisartsenzorg overeind te houden in de regio. En dat is gelukt. Ik vind dat echt ontzettend mooi. Want wij hebben hier, net zoals in de rest van Nederland, te maken met capaciteitsproblemen van verschillende professionals. En als het dan toch lukt om met elkaar naar één organisatie te gaan, waarmee wij denken dat we met dit idee en met deze nieuwe vorm die toegankelijkheid kunnen behouden voor de inwoners hier in West-Zeeuws-Vlaanderen, ja, dan ben je gewoon een blij mens. De 2 praktijken in Oostburg, de praktijk in Sluis, die in IJsendijken en de praktijk in Aardenburg gaan voortaan samen verder onder de naam Medisch Centrum De Golfbreker. Er komt een centrale locatie in Oostburg. Wat gaat de patiënt er de komende tijd als eerste van merken? Nou, hopelijk niet al te veel. Hij zal zijn eigen huisarts blijven houden. Hij zal misschien te maken krijgen in tijden van vakanties dat er een vaste waarnemer komt. En er gaan natuurlijk mensen weg, er gaan mensen met pensioen. Dus er komen nieuwe huisartsen bij. Nou, dat is wat de patiënten gaan merken. Maar niet dat er geen huisarts meer is. Dat zullen ze niet merken. De samenwerking moet op 1 januari 2026 helemaal rond zijn. Biervliet en Breskens vallen ook onder dezelfde regio, maar die doen nog niet mee, mogelijk later wel. Zeeland krijgt er 2 nieuwe vestigingen van McDonald's bij, in Hulst en in Vlissingen. Maar de discussie over de komst van het fastfoodrestaurant leidt in Vlissingen momenteel op, nu de inspraakprocedure afloopt. Is een McDonald's een waardevolle toevoeging aan een stad? Daar zijn de meningen zwaar over verdeeld. Op deze plek aan het eind van de A58 moet een McDonald's-restaurant verrijzen. Het gemeentebestuur wil daarvoor het bestemmingsplan wijzigen en laat er ook toestemming geven voor een Burger King. Heel jammer voor de entree van Vlissingen, denk ik. Ik vind het een slecht plan en ik hoop dat het niet doorgaat. 2 critici die elkaar hebben gevonden en samen optrekken in hun protest. De een arts, de ander wetenschapper. Beide op hun manier gespecialiseerd in voedsel en gezondheid. We zien dat de algemene gezondheid van de Vlissingse bevolking, met name op het gebied van overgewicht, net als overigens in de rest van Nederland, aan het verslechteren is. Er zal heel veel mensen met overgewicht, al 55% van de bevolking heeft overgewicht. En we weten allemaal dat dat over het algemeen niet aan de mensen zelf te wijten is, maar juist aan de verleidingen waaraan ze elke dag weer blootstaan. En waar het soms heel moeilijk is om daar niet aan toe te geven. Zeker als je hier langs rijdt, langs etenstijd of wat dan ook. Het is makkelijk. Kijk je dan naar wat het college zegt, dan zeggen ze van ja, er is sprake van een goede ruimtelijke ordening. Maar dat is niet zo, want als jij in je collegeakkoord 25 keer hebt staan het woord gezondheid en dat je wil streven naar een gezonde bevolking, dan moet je hier gewoon een stokje voor steken. En dan moet je zeggen van dit is in strijd met onze zorg voor een gezonde leefomgeving en gezonde Vlissingers. Het gemeentebestuur wil ook economische ontwikkeling in de stad. Ja, dat is altijd een spanning natuurlijk. Maar ik denk dat er fantastische economische ontwikkeling is. En dat je daar ook deze fastfoodrestaurants niet voor nodig hebt. Ik denk dat het penny-wise pound foolish is. Omdat over het algemeen uiteindelijk de bevolking minder gezond wordt. En de kosten voor die zorg komen voor een groot deel bij een gemeente terecht. Dus ik denk dat het heel onverstandig is om zo te besluiten. Ja, ik vind het heel gek. Ik vind het ook heel zorgelijk. Juist ook omdat we zien dat het probleem van het overgewicht en de ongezonde leefstijl, dat is gewoon nog steeds niet getackeld. En dat moet belangrijker zijn dan het zoveelste plek waar je weer ongezond kan eten. Het gemeentebestuur van Vlissingen zegt gezondheid belangrijk te vinden. Maar vindt ook dat fastfoodrestaurants zoals deze hier moeten kunnen. Dat liet wethouder Bertijn weten. Ik merk toch dat bij toeristen, bij studenten, dat er behoefte is aan een fastfoodrestaurant als een McDonald's. Er is vraag naar, zegt u. Ja, we denken dat een McDonald's een toegevoegde waarde kan zijn voor een stad als Vlissingen. Ook hier in Goes was commotie toen enkele jaren geleden maar liefst een hele fastfoodboulevard werd aangelegd. Maar nu gemeenten elk jaar meer en meer geld aan gezondheid en aan preventie moeten uitgeven, zie je dat zo'n keuze voor fastfood steeds meer begint te wringen. En daarom zie je dat de discussie hierover, wel of niet een McDonald's, veel hoger oploopt. Het personeel van Roompot lijkt in ieder geval voorlopig nog gewoon vanuit Zeeland te kunnen blijven werken. Dat is de voorlopige uitkomst van gesprekken tussen vakbond FNV en de directie van het bedrijf. Vorige maand werd bekend dat Roompot en Landal Green Parks fuseren en dat het hoofdkantoor naar Amsterdam verhuist.
Roompot laat nu weten dat er overgangsmaatregelen zijn afgesproken, zoals een aantal dagen per week thuiswerken. Wat de gevolgen zijn op de lange termijn is nog niet bekend. Een man van 20 uit Westdorpen is om het leven gekomen bij een eenzijdig ongeval donderdagochtend. Rond 6:30 raakte de man bij overslag met zijn auto van de weg en kwam in een sloot tot stilstand. Naar de precieze oorzaak van het ongeluk wordt nog onderzoek gedaan. Het storten van staalslakken in Zeeuwse wateren blijft doorgaan tegen de zin in van de Zeeuwse politiek. Minister Harbers van Infrastructuur schrijft dat hij de gezondheidszorgen begrijpt, maar dat hij geen aanleiding ziet om in te grijpen. Het restproduct van de staalproductie is mogelijk schadelijk voor het milieu, maar uit onderzoek zouden geen onaanvaardbare effecten naar voren zijn gekomen. Rijkswaterstaat gebruikt staalslakken onder meer bij dijkversterkingen in de Oosterschelde. De Europese Commissie gaat Zeeland in de gaten houden wanneer er ganzen worden vergast. En als er iets niet klopt, maatregelen nemen. Dat meldt de Eurocommissaris van Milieu naar aanleiding van vragen van de Partij voor de Dieren over het voornemen om ganzen in natuurgebieden te vergassen. De partij vindt die maatregel wreed en onacceptabel, maar volgens de provincie is het noodzakelijk omdat ganzen veel schade veroorzaken aan boerenakkers. Zo'n 50 bewoners van de asielzoekersnoodopvang in Vlissingen gaan deze week de straat op om foto's te maken van typisch Nederlandse dingen. Dat heeft alles te maken met een fotowedstrijd. De bedoeling is dat de bewoners met hun camera's of telefoons de straat op gaan en gaan fotograferen wat volgens hen typisch Nederlands is. De jury kiest uiteindelijk de mooiste en meest typische Nederlandse foto uit als winnaar. A typical Dutch picture would either be an old man on a tractor among the farm, or the horses in, for example, in Zoutlanden. That would be really nice. Het doel van de wedstrijd is dat de bewoners van de opvang hun woonomgeving leren kennen en meer te weten komen over de Nederlandse of Zeeuwse cultuur. Een aantal bewoners die krijgen ook daadwerkelijk een vergunning en worden ook gekoppeld aan deze omgeving. Niet allemaal, maar zeker voor hen is het belangrijk om alvast te kijken wat er in de omgeving gebeurt, een netwerk te creëren. Ja, daar draagt dit een klein beetje aan mee. To see the scenery and what we say to get an idea about new location, new what we say sites which must be visited. I mean, it's a very lovely and wonderful activity for us to do, obviously, in the camp, since there's not so much to do. And yeah, it's just having fun and maybe learning more about the culture also as we go through the activity. Over 2 weken wordt de winnaar door de jury bekendgemaakt. De prijs is nog een verrassing. Na jaren aan de bel trekken is het dan toch gelukt. De beroerde overstap voor Zeeuwse treinreizigers op station Roosendaal verdwijnt. Nu moet je daar nog overstappen als je verder Brabant in moet. Maar daar heb je maar 3 minuten voor en dat is natuurlijk heel krap. Straks hoef je helemaal niet meer over te stappen. Zo kon het niet langer op station Roosendaal. Die rennende mensen uit Zeeland en Bergen op Zoom. 3 minuten om je trein te halen is veel te kort. Zeker als je wat ouder bent. En dus kwam Wouter Koolmees naar Zeeland om de kwestie op te lossen. Want inderdaad, er zijn al jaren klachten. We hebben natuurlijk heel vaak gehoord de afgelopen jaren dat er heel veel klachten over waren. En het ging met name over die 3 minuten overstaptijd op station Roosendaal, die af en toe niet gehaald werd, waardoor mensen toch in de stress waren en dus een half uur moesten wachten op Roosendaal. Nou, dat klopt. Hè. Heel veel verhalen, ik haal hem net wel of net niet in Roosendaal, maar ook gewoon heel veel frustratie. Van waarom kan dat nou niet opgelost worden? Ja, dus ik heb continu ook op de deur gebonst bij NS, ook wel bij ProRail en ik ben ook gewoon blij dat het gelukt is. Dit is nu de oplossing. De trein stopt niet meer in Roosendaal, maar wordt als het ware een echte trein die vanuit Zeeland richting Breda en verder rijdt. Treinreizigers kunnen dus gewoon blijven zitten. We hebben heel lang gestudeerd op allerlei oplossingen in de dienstregeling, in de aansluiting en dat soort zaken. Uiteindelijk is het nu gelukt om een door te trekken, zou ik maar zeggen. Om er gewoon vanuit Vlissingen door te trekken naar richting Breda. En dat gaat gewoon helpen met het ontsluiten van Brabant en Zeeland. Dus dat is gewoon goed nieuws. 1 minpuntje, de verbetering gaat pas eind december 2025 in. En er werd over meer gepraat vrijdag. Ook de wens voor een snellere treinverbinding vanuit Zeeland richting Amsterdam kwam aan de orde. Ik heb ook gezegd, Zeeland is sterk afhankelijk van de trein. We willen meer treinen op het spoor, maar ook verkorting van de reistijd. Met name de trein richting Amsterdam. Dat mensen eerder vanuit Zeeland richting Amsterdam kunnen. En die kansen die zijn er. Dus... Eerder 's ochtends bedoelt u? Nee, heel de dag.
Dus ik wil graag weer terug naar die oorspronkelijke tijd. Dat betekent dat je 60 minuten reistijdverkorting wil van Vlissingen gerekend naar Amsterdam. Dat blijkt ook mogelijk te zijn. Nu is het nog wel een kwestie van dat goed inregelen. Hoe is dat dan mogelijk dat je echt steden gaat overslaan? Nou, er wordt nu een plan uitgewerkt om te kijken of je ook sneller op het spoor kan. Dus dat heeft ook met de veiligheid op het spoor te maken. De problemen met de veerboten zijn nog altijd niet opgelost. Er werd de afgelopen dagen met 1 boot gevaren nadat de andere 2 dagen terug oververhit raakte. De reparatie daarvan duurde langer dan gepland, dus de uursdienst gaat zeker tot woensdag duren. En gisteren viel halverwege de dag ook de tweede boot een tijdje uit en moesten reizigers tussen Breskes en Vlissingen met de bus heen en weer. En daarmee zijn we aan het einde van de week en bent u weer helemaal op de hoogte. Een fijne avond.